So, genau was alle? Habe ich gestern ein geleerd? Ik geloof ja. En we hadden met z'n alleen een deel te leren. Zo, voor mij is dat ook jedes Mal immer Sachen abfrischen. Eins, was ich allemaal wist, aber mal in einer anderen Bildschule habe ich selbst gleich unerreicht, aber dann verjährt einer dort so wie Ohrenfläche oder so Hof, dort wir von den warm, weil Jesus da warm, Kreuz, oder dort das ist ein Bild, das, wo Jesus Kreuz aus dem warm ist und wo er sein Scharlach Blut aufgeben hat, oder freiwillig geben hat. Und das sind Sachen, die ich habe utnutzen, sind weiter, als dort verändert uns Leben. Ik wil ook alle Online-Schüler welkom heten. Ik freue mich, dass wir hier durch diese Bildschule so viele Menschen erreichen. Wenn du nicht weißt, was die Bildschule ist, du vielleicht das erste Mal das Ticket ist gestern von dir, wenn wir das nicht abgemerkt haben, für wer immer das Ticket will. Das ist eine Bibelschule, die ist für das Jahr das letzte Mal, für November. Aber das ist jeden Monat immer von ungefähr ein dritter Weg für 3 Ovens. Für Mittwoch, Donnerstag und Freitag. Und ich weiß nicht, wie weit, wie viele Menschen einmal mit dieser Schule mitgemacht haben. Nicht die, die alle die Klassen mitgemacht haben, aber die einmal hier oder du ein oder zwei oder ein paar Klassen mitgemacht haben. Wie viele Menschen, glaube ich, sind dort ungefähr? Wer hat eine Nummer? Nee. In dieser Klasse, in der Bild. Wie viel? Was über 100? Besser weniger? 170 ungefähr. 174 Menschen. Was meins eine Klasse oder 2 oder 3 und bis hastig haben dann über 5 Klassen mitgemacht. So, wenn wir denken, wo geht das ist in so wenig Jahren, dass es so viel erreicht wurde, ich denke bloß ihr zu Gott, nicht so? Ich freue mich sehr. So, wenn du nächstes Jahr wirst, du hier online Ticket ist, dann red bloß mit uns. Du kannst nächstes Jahr hier mitmerken. Dann wollen wir wieder gehen. Nächstes Jahr haben wir von dir geredet. Jetzt dort die eine Gruppe, diese selbe Klasse war wieder merken. Und dat heeft de tweede groep, die wordt nu dan van door wieder gaan. En we hebben al allerhande schöne Sachen bereidt met Norberto van de vanmiddag. En ik freue mich sehr für das. So, gestern habe ich nicht gesagt, aber ich glaube, wir haben das gesehen. Dort hängen es ein Kosten. Wir können ein Abfall anleihen, das ist freiwillig. Normal hat die Schule immer einen Kost. Und omdat je das weiter, einmal dann wird gedacht, wenn eine Schule einen Kosten hat, met tickets en met Sachen printen en dit en dat niet, kan ik je zeggen dat de school, die verdient niet geld. Dat is niet een ding om geld te maken, dat is einfach om de kosten betalen. En zo, ik wil je werkelijk moed maken, wanneer je kennen en opgeven deze deel, dat helpt de beeldschool. En dat helpt dat we kennen veel meer mensen erreichen, en ook dat we kennen hier leren gaan en dat we deze school zo goed is dit eraan kennen. So, wir werden einmal abstehen und beten, wo eine Gebetszeit haben. Ich kann alle beten, wo hier Musik im Hintergrund haben und dann können wir eine Gebetszeit haben. Danke, Jesus, für diesen Abend. Ich danke dir, dass du hier bist und deine Jähen gut jetzt. Ich danke dir, Jesus Christus, dass wir können weiter, dass dein Blut alles betont hat. Dat het Kreuz genoeg is voor alles. We danken dir voor Norberto zijn leven, dat hij zijn leven aangegeven heeft ten dien woord toe in erreicht, als dat hier in Bolivien is, of in Brazil, of wo dat immer dat is. En we vragen einfach von dir, dat we kunnen von dien woord leren, dat dat niet bloß ein dreieend woord is, sondern ein woord gefällt met een yes, wo we kunnen verstaan, diepere Sachen. Ich möchte beten einfach deine Salbung über diese Städte, über unseren Verstand, wie wir die kennen, durch die Kerne lernen und über die Leben lernen, dass unser Leben zu dir kann wachsen, dass wir können spüren, wo du uns das erste Leben hast und wir auch einfach diese Leben beantworten können. Mit einem Leben trägen. Dankeschön, Jesus, für jeder Schüler, der hier ist. Ich danke dir für jeder Schüler,
wat online ist, für jeder Schüler, wat das geneuten kann und wie sehen jeder einer du, wo der Tüß ist. Und wie danke dir für diese Gelegenheit. In die Namen Jesus. Amen. Amen. So, ich kann Platz nehmen. Wat ik wil zeggen, Ruts van het Apfa. Ik wil Jake vrouw als hij een beeldschulgroep en ook een meerhalpergroep in QR in checken kon. Ik weet, viele personen had niet in QR, had niet vielleicht geld met, maar die willen op een QR willen een Apfa geven, kan je dan ook wel wanneer je wel even dat doen. Oké? So, dan gaan we weer met de school, met de klasse. Novend, alle tijd. Dankzij dat de tweede komen best. Dat ik die niet verwilderd heb. Met al de zaken wat we hier leren. Zo, even nog, nächstes jaar, we hebben vandaag al aantal zaken bereid. En we hebben ook een paar leraars. We hebben een lijst gemaakt van de leraars. Ik zal het niet zeggen, maar we hebben een lijst gemaakt van de leraars. Hier van de bildschirm. En uiteindelijk, we komen doorheen. We plannen al dat wat we nächstes jaar hier doen willen. En dat is een wonderbaar project. Ik denk dat het komt van woord van God. En we willen wieder maken. Zo willen we ook wieder maken hier vandaag met onze Bundeszelt. Ik zei gisteren, we maken het wel maar een beetje de Bibel bunt wijzen. Of wijzen dat de Bibel ook bunt is. Maar de Bibel is ook een bund. Een bund, een pacto, een alliantie. Oder vielleicht je een ander woord dat ook. Verspreken. Ja, je verspreken, ja. En dat is krijgt wat we hier willen leren. Nu willen we mal werkelijk in den Zelt neergaan. En zijn woord dat alles bedient. Het wel op 12 Konstantin boek met kunnen. Op het 12e zien. We willen eerst mal den Hof hier leren, over dat wat alles hier is. En we moeten ons een beetje herinneren wat we eerst hier geleerd hebben. Over brons, over zilver, over goud. En dan kan het alles nog zijn. En het raad dat je alles nog zet, ook de Bibelteksten nog lezen. Dat is een tweede boek Mose van 25. kapitel af. Kan je dat eng lezen. Daar is tweemaal alles beschreven wat het zelf bedient. Oder al die kleinigheden wat we hier reden, zijn daar beschreven. So, we lezen de Bibel hier niet. We denken, oder ik neem aan, dat du een dag het lezen wordt. Oder al je leest hast. Zo, nu gaan we helemaal in den Hof. Hier zijn al aantal interessante zaken. Kijk maar, dit is midden in de ganzen, we zeggen acampamento, dit zelte, van de 12 stenen. Daar is maar een wald, dat is niet een rook, dat zal een wald zijn. De beelden wat we hebben, die wijzen niet ganz genau, wo eigenlijk dat verstaat. Dat moet een donkere wald zijn. Wie is de heiligheid van God woont daar in deze wald. Zo, we willen nu van Hof hier met Bernegone. Daar waar de wald is. En alles zijn, en van haar leren, waar Jezus hier is. Gisteren vertalen we, of zien we ook, dat Jezus bedient, de haar is de Rada, of de radung is van haar. Also hier is een radung beschreven, en is een beeld van de ganze radung, wat Jezus voor ons gedaan heeft. Nou, nu willen we weer. Zo, kijk maar hier. Hier is een, we kennen dat een toennamen. Dat is van Lignofino. Van Fenet Lienzig. Lienzig, ja, goed. Maar hier zijn 60 pasta. Is dat richtig pasta? Een post, twee pasta. Columnas, ja. Zo, hier zijn krijt 60 rondom. Waarom 60? Dat heeft wat met de nummersymbool te doen. 6 is de nummer van de mensheid. Dat is ons nummer, wat bedient. Waarom? We zijn nog niet perfect, we zijn nog niet ganz. Nummer 7 is dat wat ganz is. Also we zijn de mensheid wat nog niet ganz is. Daarom is het 6 de nummer van de mensheid. En 10 is de nummer van de verantwoording wat de mensheid heeft voor God. En is ook de ordnung van God door de mensheid. Zo, wanneer hier 60 pasta zijn, dat heeft krijt om te doen. 6 mal 10, krijt 60.
Dat heeft met een mens te doen, de mensheid, en zijn verantwoording voor God. Also hij moet gehoorzaam zijn. Dat is te verstaan? Dat moet een beetje aannemen wat het alles bedient. God heeft niemals einfach gezegd, nou ja, wel we moeten 60 maken, 60 pasta maken. Dat heeft alles zijn bediening, alles. Niets in de Bibel we einfach mal toch laten. Maar die kennen en moeten dat sogar studeren, wat we hier vandaag doen. En al die kleinigheden ook krijgt daarbij. Zo, waarom zijn die eerst hier nog met de liofine, lint? Van het lint zich. Ja, waarom is het zo? Wat bedient het? Wie denkt je dat es krijgt die gerechtigheid? Ja, gerechtigheid. Justitie de Deus. Gerechtigheid wat God voor ons gemaakt heeft. Also hier is een beeld van dat wat Jezus voor ons gemaakt heeft. Waarom? De pasten zijn van hout gemaakt. Van dat acacia-hout. Acacia. En we leerden gisteren al dat het een schijven boom is, een kleine boom, en zwaar bearbeid wordt. Hier is het over al geleid, kijk maar daar. Nu is een geleid gepast. Van dit hout. Onge, hier, de fout van deze pasta, dat is van brons gemaakt. Also, die willen niet in een eed, of in zand, wie het is in de wüste, oder wildnis. Wat is het pasta woord? Wüste oder wildnis? Wüste. Oké, ik ga weer. Ik versta wat ik meen. Dat is niet eigen. Niet eiergroef. Niet eiergroef. Dat had fout van brons. En hier is een stremel, boven is een stremel van zilver. Waar ons een natuurlijke bediening. Also, wie zijn dat hout? Wie zijn zinder? De brons, dat is een symbool van onze zonde, wat gerecht wordt. Ajuizado, né? Julgado. Dat wordt gerecht maken. Gerecht wordt. Also gerechtigheid en gerechtigheid. Hier is de gerechtigheid van de mens. Dat gerecht. En ook de gerechtigheid. Beides hier. Dat gerecht en de gerechtigheid. Ja, de gerecht en de gerechtigheid. Hier is het van brons en fout. Wie brons meint, krijgt de zin van de mensheid. En de zilver meint de rading van de mensheid. En het hout meint de mensheid. Also hier is krijgt een beeld, de ganze hof en de toen hier rondom, meint krijgt dat de mensheid is geraad door God zijn Zoon oder Jezus Christus. Wie zei weer een zonde, nu is hij geraad. Hij weer een kromme steek hout, nu is het rechtig. Is te verstaan? Zo, wer dat van buiten zit einfach een beeld van Jezus als de ganze toen. Dat is een beeld krijgt wat Jezus voor ons gemaakt heeft. Is te verstaan, dat is plus de aanvang. Die gaan weer. Weet mal hier. Hier zijn nu 5 verschillende pasta. Nu hier kannst du dat beeld hier ook bechecken. Hier is het niet anders, maar het is hetzelfde symbool. En daar zijn verschillende zaken wat gestekt worden zijn. Bordado, gestekt. Wat uitgenaaid worden. Ja, uitgenaaid worden. En verder hebben we hier op deze ingang 4 vormen. Onze vormen. Blauw, het wordt purpurmane en rood en wit. Kannst du sagen, dat is einfach zo. En immer deze 4 vormen zijn immer door. En gisteren hebben we geleerd wat je daarvan bedient. En waarom zijn hier op eenmaal 5? 1, 2, 3, 4, 5. 5 past dat een ingang. Dat zijn ook niet 6, ook niet 4. Dat zijn krijgt 5. 5 is de nummer in de Bibel wat redt oder immer aangeeft naar de genade van God. A graça de Deus. En werkelijk, oder nog genauer, naar den Herrn Jesus Christus. Zum Beispiel, wel mal Jesaja Kapitel 9, dat moest sogar uitwendig weten. Jesaja Kapitel 9, vers 6. Ik kan het in Português. Menino nos nasceu, filho se nos deu, e o seu nome será maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Zijn macht reicht en de vrede in de arm wordt oneindig toenemen. Hij wordt op David zijn troon zetten. Antes. Oké.
will uns als ein Kind geboren, Ja. wir haben einen Segen gekriegt und er hat das Reich zu regieren. Er war der wunderbare Rotgeber, der mächtige Gott, der ewige Führer und der Friedensprinz genannt worden. Vijf nomes. Er war Maravilhoso. Conselheiro. wunderbarer Rotgeber, Nee, deze übersetzung ist nicht so. Wunderbar. Rotgeber. Eind. Rotgeber. Deus forte. so ich war eine andere Übersetzung. Du sagst, ein wunderbarer Rotgeber, starker Gott, ewig Führer und Friedensfürst. Ja, krijgt. Fehlt noch einer. Nee, dat is krijgt de aanvang. Wunderbar en raadgever. Maravilhoso, wunderbar en raadgever. conselheiro. Der Maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Aber dann fehlt hier ein Komma mehr, wenn es dann Ja, wieder da fehlt ein Komma. Wunderbarer, Ja. ein Rotgeber, ein Dat starker is het. Gott, ein ewiger Führer und ein Dat is, Friedensfürst. dat is het probleem met onze übersetzungen. Op Hebreeuws dan krijgt 5 veder. Daar zijn onze de 5 pasta. Dat meint op deze vers den Herr Jesus. Dus hij is de jong wat geboren is. Hij is dat kind wat geboren is. Also hier is nummer 5. Dat meint dat redt over de genade Gottes en over Herrn Jesus. So, wanneer we nu nagaan, dan hebben we hier de menselijke natuur, also wie ons halt, ganz krammet en schuifet en schlinet halt, op einmal zijn we rechtig gemaakt. Onze zin is gerecht en wie hadden de gerechtigheid van Jezus gekregen. Hij heeft nu rechtig gezegd. Dat gerecht en gerecht. Gerechtigkeit, dachte Onze zin is gerecht worden. Ja? En wie hadden gerechtigheid gekregen Ja. van haar God. Dat is het eerste beeld wat we hier hebben. Zo, nu gaan we hier nagaan. Dus ons ziel is deze wereld te erreichen. Daar willen we gaan. Daar is God zijn Gemeinschaft oder Kommunion. Gemeinschaft. Gemeinschaft. Daar willen we gaan. Also moeten we dus een ganze weg maken. Van hier naar gaan, maar daar. En wat we alles wat betreffen. Gisteren lazen we Johannes kapitel 14, vers 6. En daar zegt Jezus, ik zie de weg, de waarheid en het leven. Nu willen we hier naar gaan om de weg te kennen en de waarheid en het leven. Wat met zijn gemeenschap daar is. De wereld. Waar de bundeskist is. Waar de verzuinings... Deitsel is. Daar willen we gaan. Zo, nu moeten we gaan. Is het wat nu te verstaan? Also wir sind gerecht, dan had de gerechtigheid gekregen door Jezus Christus. Dat is het eerste beeld wat we hier zijn. En jedes Mal, wenn du even Linio Fino de Novo, Fine Linienzech, Lindenzech leest, dan kannst du dat is een beeld van de gerechtigheid Gottes door Jezus Christus. Jedes Mal in de Bibel. En het Oude Testament ook in Nieuw. Dat je toch aan. Zo, nu gaan we weer. We halen even de 5 Pastor daar geredet, over den Eingang, daar zijn de 5 vormen. Dit brengt ons nu naar Jezus. Nu zijn we op een hof. Wat is op een hof? Dat is een opferaltaar en de waskom. Beides daarvan zijn van brons gemaakt. Hier is bloos nog brons. Je wordt niet zelf boeten, dus stremels hier. Wordt nog niet van goud geweest. Er is nog bloos brons. Wat heeft het te doen? Daarom is het zo. Dat heeft wat met een gerecht over de zonde te doen. Dat opferaltaar, dat is van brons en hout gemaakt. Hout is immer daarbij. En krijgt het kromme hout, het alkotje hout. Immer dat kromme, schuive hout. Want dat is alles hier geboet. Dat wordt alles rechtig gemaakt, terecht geboet. En nu hebben we dit opferaltaar. Wanneer we denken, gisteren reden we een beetje daarvan, wanneer we denken, dat is een systeem, wanneer we zum Beispiel in de aandacht komen, dan moeten we unbedingt een tier metbrengen, omdat onze zin betoeld kan zijn. Zo weer het hier ook. Dit is krijgt het altaar voor de ganze offer en sacrificius. De offer voor offertas, sacrificius, holocaustus. Dat zijn de drie wat dat zijn.
wie sei einfach Opfer, alles. Ist das wäre verschiedene Opfer. Ein, jetzt sehe ich auch, da muss ein kleines Schubchen zum Morgens fern dunkel worden. Muss dann abgelegt, auf diesen Opferaltar. Das wird dann immer gebrannt. Jeder Tag. Das Vier kann niemals uitkomen. Das muss immer behalten werden. Und immer mit Fleisch, immer mit Halt und so weiter. Da muss immer Vier sein und da wird auch immer Fleisch boven. Also das stunk immer nur gebranntes Fleisch. Nicht schön gebrodenes Fleisch, gebranntes Fleisch, verbranntes Fleisch. En veel bloed daarom. Hier, wat dat ganze bloed hier rondom uitgestreept. Ja. Also dat stonk zei. Ik kon me dat voorstellen, hoe dat stonk. Dat kan niet schijn zijn. En dan nog van brons. Also dat meint krijgt dat Opfer, wat de mensen moeten brengen, even zijn zin. Wanneer we nu dessen Autor checken en Jezus dat zeetje, dan vinden we krijgt zijn schritt. Hij heeft zich als einziger Opfer für die ganze Menschheit gegeben, omdat wir nicht mehr Opfer bringen brauchen. Wir sind frei davon. Wir brauchen kein Opfer mehr. Es ist ein bisschen eine Schwierigkeit, anzunehmen, wenn etliche Menschen sagen, nee, wir müssen noch einen Preis betalen. In Brasilien, no Portugiesisch sagt, esse é o preço a pagar. Das ist der Preis zu betalen. Ja, wir haben noch einen Preis zu betalen. Das kommt damit nicht vor dich. Wir haben keinen Preis mehr zu betalen. Nee, aber het moet me nog een beetje rondspelen, omdat God me doch wat geeft. Nee, dat helpt niet. Het zie je de meinung, en die Bibel zegt ook, het kan doen. Wat het wel, en het waar God zijn willen niemals ändern. Hij heeft het al besteed. Het war mir nicht beter für Gott, wenn ich eine Stunde Bibel lese in den Tag oder nach einer Stunde bete. Dat wordt met God niets maken. Hij chant me. Ik leer daarvan. Wenn ich eine Stunde Bibel per Tag lese, dann war ich leren. Gott braucht nicht meine Bibel lesen, auch nicht mein Beten, auch nicht mein Mitdelen in der Gemeinde, auch nicht dat wat ich hier in der Gemeinde tue. Hij braucht das nicht. Wir brauchen das. Gott braucht das nicht. Und hij laat sich auch nicht, hij wundert sich nicht, wann wir auf einmal sünden. Wir sind ja Sünder, durch Natur. Oder das mag Gott nicht. Dan kannst du denken, maar wieso nicht? Nee, willst du den ganzen Preis für alle Sünden verdienen in meine Sünden von gestern, von vandaag en zum Morgen sind wir alle betont. Dat is alle gewesen. Wir brauchen kein Opfer mehr bringen. Wir brauchen keinen Preis mehr betonen. Dat is eine Wahrheit, was das Bild mir bringt. Also, das wie ein grieses System, ein blauderes System, was nichts braucht. Also, das geht an, wo Gott will mit sein Falsch. Aber die Wahrheit ist in Christus. Die Wahrheit für uns ist in Christus. Und etliche Menschen, das gibt viel, die bemühen sich schrecklich, Gott gut zu sein. Etwas so. Etwas krijgt so. Meine Mama war eine Chordirigentin. In de gemeente waar we waren, door weer een andere gemeente, dan weer op jede gemeente een Chauer. En hij zong dan. Meine Mama wie Dirigent, het kon je niet einfach gewoon zeggen, het wil niet. Aber ich deed dat einfach, um Gott zu sagen, hör mal her, nu ziet je hier, kijk mal, schmakker jongen zie. Nu ziet je op onder, oder onder. Nu zing ik een Chauer. Wat heeft dat met te doen? En wanneer ik een Chauer zong, oder nicht, dat wordt niets ändern. Met mijn relatie, met mijn Verhältnis mit Gott. Ja, Verhältnis mit Gott. Nichts. Gott heeft niet krijgt zo lieb, zoals de andere. Krijgt zo. Is dat te verstaan? Dat haalt nichts. Wie hat geen Preis te betalen? Dat haalt nichts. Wie kunnen Gott zijn willen niet ändern. Om zondag dan is het alles anders spreken, want het hier falsch wordt. En dat heeft zoveel mensen, die willen nog God bedotteren. Zo, kijk maar hier. Het was 7 dagen vast omdat du mij niet het auto hebt. Halt nichts. Gott kann dir sogar das Auto geben, aber nicht, wie du je vast hast.
Não. A portuguesa sagt so, Deus não divide a sua glória com ninguém. Gott deelt zijn herrlijkheid met keinem. Não. Wanneer we vast om dat wat te schreeuwen, dan geven we de herrlijkheid naar onszelf. En dat laat God niet toe. Nou, aceita suborno. Hij neemt dat niet aan dat we hem... Zet mal 5 Deuteronomisch, 5 Moisés, 5 Moisés, 5 Mose, Kapitel 10, Vers 16 en 17. Vijfde Mose... 5 Mose 10. Vers hoeveel? Kannst van Vers 12 lezen, vielleicht. Zal je dat zeker. En nu, Israël, wat Ja. verraadt de Heer, die God van die, Zet mal hier, pas mal op. Wat wil de Heer van dit? was bloos dem Herrn dienen Gott te vechten, op al zijn wegen te wandelen en am te leven, en dem Herrn dienen Gott te dienen met die ganze God en met die ganze Seele. Zo. Nu dan mal 17 oder 16 en 17. Zo besnied nu de verhut van jullie hart en verhoort jullie nek niet meer. Dan de Heer, jullie God, is de God, de Jette en de Heer, de Herren, de grote, machtige en schrijfelijke God, die keine Person aanzet en kein Geschenk aanneemt. So. Kein Geschenk ohne. Kannst ihn basten. Gott nimmt das Geschenk nicht an. Einfach so. Was will er von uns? Vers 12. Wir sollen am Deinen, am Fasten, am Lieb sein, oder Leuven, und am Gehorsam sein. Dat is je nog. Zo einfach. Dat is een gouden predigt. Kannst dat wieder bleiben. Zo, nu zijn we hier met een Opferautor. Door. Eine Frau, wenn verbrennt das Altar nicht, wenn du immer vier wir und du halt wir, oder wo wir das halt, dass das nicht Daar is verbrennt. daar is een, ik weet niet waar Joanny dat übersetzt heeft, een graad is dat. Das ist ein Rast. Ja, dat we ook van brons gebouwd. En daar een beeld is te zijn daar. Ja, Weet je aha. nog? Sta je? Wie het halt wordt verbrennen, ja? Maar dat weer van brons. En dan weer hier nog de schifris, de Hena. Hena. 1, 2, 3, 4. Dat bedient krijgt de macht, de kracht van God. Het geldt wat hier, alles verstaan. Ja? Nou, nu gaan we hier de was komen. Ik zie op de 13. Wat bedient de was komen? Het is ook van brons gemaakt. En daar wordt het water, omdat de priester en de levieten, wat hier dienen, zich de hein en de feit wassen kunnen. De hand heeft ermee te doen van wat we doen. En de feit heeft te doen van waar we gaan. Also hier is een symbool van het water en de Bijbel. En wat er over ons, of met ons staat. Ja. Als we nu Johannesbrief, oder Johannes Evangelium, Kapitel 1, Vers 1. Dan worden wer dat woord is. Ik wil hier een verbinding maken met het woord woord. Johannes 1, Vers 1. Johannes 1, 1. Am Anfang wir das Wort wir bei Gott und das Wort wir Gott. Also, wie weten wer dat woord is? Wer is dat woord? Jesus. Ganz laut, wer ist das Wort? Jesus Christus ist das Wort. Jesus ist das Wort. So, was hat das Wort mit diesem Waschkampf zu tun? Da wordt water ingegoten, omdat de priesters, zoals ik zei, en de levieten zich de heen en de feit waschen. En onder dem water zou weer speels. De Bibel zegt dat het weer de speels van de vroes. Die hadden het waarschijnlijk van Egypte metgebracht. En nu Bezalel, wat het boer deed, die heeft dan de spelers zo ongelegd. Wat betekent dat? Dat woord in de Bibel heeft twee symbolen. Eerstens, dat woord Gottes. Tweitens, de Heilige Geest. Zo, wanneer de priester nu zich waschen gaat, en hij in deze kam zijn gezicht becheckt, dan wordt dat zijn wat bij hem gries weg. Wie is waarschijnlijk weer eenmaal blauw te waschen. En hij moet zijn gezicht en zijn feit waschen.
Wat heeft dat met ons te doen en wat heeft dat met Jezus te doen? Hij is het woord en hij wil ons rein maken. Dat woord is het woord Gottes en de Heilige Geest. Also, wenn wir nur die Bibel checken, so ist es zelfs een speel. Ja, mal die Bibel her. Weet maar, hier is voor ons de woordschap. Wanneer we in de Bibel checken, es krijgt hier een speel is. Wat zijn we wanneer we nur de Bibel checken? Krijgt ons. Also, de Bibel redt van ons. De ganze Bibel. En van de radung van God, der Jesus Christus voor ons gemaakt heeft. Van Anfang wat eind. Het zijn ook de vrienden die zegt immer, wenn de mensheid niet gezind had in Jardin do Eden, dan hadden we bloos 3 kapitelen in de Bibel. De eerste 2 van 1 Mose en het laatste van Openbaring. Dus dat onderbrukt we niet. Dat is, je krijgt een radungsplan van God. De ganze Bibel redt over onze radung. Also, wenn wir nur die Bibel checken, da sind wie vinden ons. Uit mij is dat al meermaals zo gegaan. Ik lees een tekst en zei, dit is echt. Hier redt Gott von mir. Mir sind einmal sehr dankbar, werkelijk. Ik las mal die Geschichte von Evangelien, in wo Judas Jesus verraadt. Is het recht, die verraadt? Verrodet. Zo, en dan vroeg ik, dacht ik me zo, dacht een beetje ludig, wie is de Heilige Geest hier doet. Hij zei, waar komt dat? Een mens die heeft 3,5 jaar ongeveer met Jezus metgegaan en nu jeet en verraadt Jezus. Wat zal dat? En dan kwam je een woord uit je kop zo, schon gedanke, ganz schön. Du bist es Judas. En hij zei, nee, hij zei niet. Het kon heißen, dass es Petrus sein, aber nicht als Judas. Wirklich. Aber dat ging niet zeer dan, de 2-3 dagen, het kwam niet rein damit. Wo zou Judas? Wo zou? Het zou Jezus niet verraten. Aber dan, wanneer man studeert en denkt en bedet, het ging damit slopen, het leven door, heeft dat niemand gemaakt voor dat ging. Maar mij eens zeer dan. En dan vang ik aan te verstaan, waarom de Heilige Geest mij zei dat ik zoals Judas zie. Die is echt niet ganz fiel en leal. Wenn er nicht ganz treu wäre. True weer voor Jezus. Niet de ganze tijd. Manchmal denk ik aan mij. Zoals Judas. Dan heeft een boek daarvan geschreven. Wie is de ganze jongen, die hadden ook zijn ene gedanken over dat wat ze willen met Jezus taub kunnen. En niet krijgt wat Jezus wil. Die hadden het niemals verstaan. Zo, wanneer man naar de Bibel kijkt, op zo'n oord, dan krijgt man een beeld wo Gott over ons denkt. Also de Bibel zegt wat we zijn. De Bibel zegt wo Gott ons heen wil, überhaupt. Dat is het wichtigste. Gott is zo liefdollig. Hij wil ons immer goud hebben. Hij heeft immer dat gouden voor ons. Hij wil immer dat beste voor ons. Also de Bibel is omdat we zo niet meer zo krom het hout zijn, zoals wie ze krijgt, glitje pasta zijn. En dat is het woord Gottes, krijgt hier. Nog is het bloos brons te zijn. Maar nu gaan we naar. Is te verstaan? Also, de Opferaltar is Jezus zelf. Hij heeft zich als Opfer gegeven. De Hebreeënbrief redt veel daarvan, krijgt daarvan. En de woordschap is het woord Gottes, wo wir ons vingen. Wie zij is het woord. God oder Jezus zelf is het woord wat ons bereinigt. Als de heen, oder wil de bloos uit, het had al verstaan. So. Ik dacht, dat weer vielleicht eine Frage. Schauen wir wieder. Du hast eine Frage? Bitte. Kannst du immer wiederholen, was du meinst mit Judas, was du verstanden hast von dort? Judas hat Jesus verraten. So. En mij komt dat zo, de gedanke, dat is plus voor mij, dat is ik voor die. Mij komt dat uit wie ook een verrader. So? Uit wie ook een traidor. Wie is echt niet rechtig met Jezus handelt. Maar manchmal denk ik plus van mij. En niet dat wat Jezus van mij wil. Krijgt als Judas. Hij weet dat is zijn probleem.
Waarom heeft je, ik weet niet of iemand daarover gedacht hebben, waarom heeft het is niet ons timer, maar we zijn daarbij. Waarom heeft Judas Jezus Verraden. verrot? Want hij dacht, hij wil een van de grootste zinnen van de Tjenisrecht, wat de Messias ons instellen wordt. Jezus weer de Messias. Wir verstehen das vielleicht nicht ganz. Wir sind nicht in der Kultur. Aber wenn die Jünger anerkennen, dass Jesus der Christus war, Jesus der Messias war, was wollen sie dann denken? Also, stell dir mal vor, Messias für die Juden, für die jüdische Kultur, wäre die Zukunft ja wahrscheinlich von Israel. So wird das mal fair gesagt im Alten Testament. So, nun kommt Jesus und sagt, hör mal her, komm mit mir. Was willst du denken? Mensch, wenn Jesus der Christus ist und er wahrscheinlich in Jerusalem ist, was hat er für mich geplant? Het war von der Regierung sein. Het war mit einer Regierung. Het war ein von den 12 wichtigsten Menschen, Männer oder Frauen sein in ganz Israel. So dachten die Jünger sich. Nach meiner Meinung. En Judas, der wird verloren, wie ist das noch passiert? Anstatt Jesus zijn Platz als König in Israel benam, hij is een zoon van David, hij heeft het recht om den troon in Israël te zetten. En de ganze Römer, de ganze soldaten, het ganze militair rausschoven en werkelijk maar de regering van Israël instellen. Nee, wat passiert? Hij maakt Wunder en zegt, hij was gestorven. Hij kon sterven. De mannen, die waren mij vastnemen, die waren mij gerechten en hij kon hem sterven, hij was op een woorden. Nee, resuscitaat. Ik wil opstaan. Opstaan. Wat denken ze dan? Eerst roopt Jezus, de Messias, de Koning van Israël, de toekomstige Koning van Israël, roopt mij met hem te wonen. Nu zegt hij hem dood? Nee, dat kan niet. En dacht Judas zou het wel in het wat doen, omdat werkelijk Jezus zich mal provocaar, ele queria provocar Jesus. Hij wil Jezus uitvaderen. Ja, en dat wil ook zo. Die zijn nu goed, ganz goed van weg van het thema. Maar het is interessant. Als ze dan Jezus in Gethsemane vastgenomen komen, dan zegt Jezus einfach, hör mal her, het kan nu voor mijn vader beden en hij wordt hier duizenden engelen schicken om mij vrij te maken. Maar dat is niet de plan. En dan valt Judas op eenmaal aan dat hij een Fehler gemaakt had. En dan wie hem dat leidt. Hij wil Jezus niemals verraten. Hij wil einfach dat Königreich van God, door Jezus Christus, helpen te instellen. En dat klopt niet. Maar dat krijgt mijn Meinung, dat heeft niets met het thema te doen. Gaat die op de antwoord? Dat is oké. Gaan we wieder. Dat is een andere geschichte. Dat is een gouden thema voor het tweede jaar, voor het eerste jaar. Zo, nu willen we hier mal de gardine, de verhangs door studeren. Hier zijn de vier, wat zegt man hier, cobertura, dat is een verhang? Verhangs, oder weet niet, daadje. Daadje, wel een daadje zijn. Ik weet niet wat we doen in de hand. Vier daarvan. Hier, die allersmakste, die is zo bunt. Ik wil wel opgeven dat alle dat zijn. Kijk maar, die is zo bunt. Smaak je mold, engel weer door je mold. Waar dat die vier vormen? Die weer de ganz eerste. Ik kom hier onder. Dan komt waar hier een met linszeg. Oder de eerste weer met linszeg, deze weer met linszeg, met die vier vormen. En dan hier is Korsehoor. Dat is een komisch woord voor mij. En dan nog een met Schopschoor, die weer rood, die wordt met rood gevormd. En ten laatste, hier dat ganz, dat zag werkelijk niet smaak, dat zijn de Zeiko Ladas. Dat vind ik zwaar. Dat is zo ganz hässlich. Ik weet niet van waar het hoorde, deze Ladas.
Dat komt van meer in de wildnis weet je meer. Also, kijk maar, dit weer het smakste. En dat weer het eerste. China kon dat zijn. Luister, de priester zegt dat, eenmaal in het jaar. En de priesters worden in de hele stad gaan, die zeggen dat iedere dag, oh, bloß de priesters, dat valt niet. En te wat is dat dan zo? Waarom is het van buiten zo haastelijk? En dat zegt werkelijk haastelijk. En dat is waar daar in beeld. Wat? Dat sagt schlecht. Hasslich wordt hier nicht so gebraucht. Ah, danke. Entschuldigung. Das sagt schlecht, nicht schmack, weil er sagt, das ist nicht schmack. Nee, das ist wirklich nicht schmack. In China, wer von Bute sagt, kijk maar, dit krijgt bloos in doen te zijn en dit slechte oder nicht schmacken laden. Wordt de heiligheid van God bedekt. Ganz interessant, wo Gott handelt met ons. Dat heeft wat met de natuur te doen, oder met onze natuur. Wir sind weiter hier in der ganze Opfer von Jesus Christus hat uns, oder es war da ein Bild davon. Also jeder Kamad oder jeder Schicht von dieser Gardine oder Daatje, wat hier sind, dat heeft met ons te doen, met onze natuur te doen en met Jesus zijn Opfer. Wat is de hand af? Wat is? Wat een Psycho is. Então, peles de animais marinhos, dat zijn Dat is van watertieren. watertieren. dat laden. Op Português zegt een pele de animais marinhos. Daar werd gevraagd van waar dat komt, van welk meer ze dat hadden. Is er weer in de wüste. Ja, kan zijn. Da Luda. Ja. Ja, ich weiß nicht. Ah ja, aber es kann sein. Het lijkt Johnny als het van de dietje of van de plotische evazat een keer op. Daar is het zo evazat worden. Is China weit, ik heb het werkelijk nooit geforscht. China weit van waar dat komt en wat dat weer. Dat is nog niet meer te vinden. Und die weiß einfach nicht. Bloß und dort, was da in der Bibel ist. Aber schließlich und endlich, dort sag ich nicht schmack. sag ich wirklich schlecht davon. So, das ist der Vorhang. Nun werden wir mal wieder. Hier ist das Bild. Hier, ja. Das sind gerade die Daten, die hier eben sind. Und dann werden wir nun, vielleicht wel veel haben, wat we een pauze maken. Nee, nog een Ja, noch ein beetje. bisschen wieder. Ja. Ja. Dann werden wir hier mal den Eingang und wertlichen, auf die Stiftshütte, den wertlichen Zelt, was hier bijna ist, wie es kein Mensch sitzt. Als du heute kein Mensch sitzt. Das ganze Volk, was hier ist, der kann das nicht sein, was da bijna ist. Bloß der Priester weiß, was da bijna ist. Aber die Bibel sagt, was da bijna ist, und sie musste, das Volk muss einfach, ich glaube, dass das wirklich so ist, wie es keiner kann nennen. China kann dem Leben, was in Gott seine Welt ist und in Gott seine Herrlichkeit, China kann da haben. Aber wir kennen, der Jesus Christus, deswegen leben das aus ein Bild, was uns nur mit Jesus bringt. So, hier haben wir da in einer Gardine, Kreuzes hier vorne mit der Feuerfarbe und war da 5 Pastors. Das ist 4,5 Meter hoch, also das scheint von Butter zu sein, dat hier wat weh. Aber nicht ganz was binnen. Und hier ist weiter ein Bild von Jesus Christus und dann kommen wir weiter an. Das hat dasselbe Meinung Wort hier von Bute. Die Nummer 5 ist die Gnade Jesus, die uns den Weg in die Wahrheit wies, omdat wir dort leben, was in Jesus Christus oder in Gott, von Gott, der Jesus Christus uns gegeben hat. So, das ist nicht zufällig, dass da 5 sind. Das ist, wie es dort Mathe 5 sind. Dat is de genoot van God en de persoon van Jesus Christus. Wat de ingang door de Heilige Stad is. Nou, hier binnen zijn we het wel een beetje meer over de pasta hier zijn. Hier weer 5. Dat is te zijn. 1, 2, 3, 4, 5. Hier hebben we de 5. Dat is niet ganz im Mond, maar hier zijn die.
En hier, om den Allerheiligsten nennen te wonen, dat zijn Feier. Also dat is ook waar, heeft ook waar zijn Meinung met de nummer, das Symbol van de nummer. Want 50 nood is Feier, dat is de eerste reden, dat is de nummer van de Schöpfung. En ik denk, dat een Schrijver mir mal weiß, dat hier vielleicht dat een Bild is van de Feierform, wat we daar hebben. En jeder heeft zijn Bedienung en de Feier-Evangelium. Hier ist das vielleicht deutlicher, woran wir Feier-Evangelium haben. Wat de gouden Noorrecht ons brengt. Also al dat wat Jesus als Evangelium oder gouden Noorrecht für die Menschheit heeft, is hier bewiesen, dat deze Feier passt. Dat kan zijn. Für mich ist nur Feier de Schöpfung, dat wat Gott gemacht hat für die Menschheit. Ja, das ist ein, was hier ist. Dann hier sind wir in der Heilige Städte. Hier sind 3 verschiedene. Ich mag noch über die Brüder hier reden. Dann gehen wir nur in den Post. Hier sind war der Akatienwald. Akatienwaldbreder. Ja. Das sind die Brüder, die hier sind. Schaut mal. Diese sind nur über 45 cm breit. Und da sind, ich habe hier ein Bild. Da, 48 Breder, 4,5 Meter hoch. De met goud übertrokken. En feit van Silber. Dat wordt interessant. Kijk maar hier. De feit van de Breder, die zijn van Silber. En met goud übertrokken. Is te zijn? We houden je reed van dat vlees. Dit is een boom van acaciahout. Kijk maar hoe scheef dat is. Dat is een beeld van mij en jou. Van mij en du. Die zijn dat al. En op einmal komen we naar. Nu zijn we over schmakke Breder. Kijk maar daar. Ganz schlecht gemaakt. Wo ze dat uitschreeuwen, weet ik niet. Wie wordt mal gezegd dat dit halt bloos met veel vier en water. Dat moet in water gedoopt worden. En dan met de heid gemaakt. En dan komt het aan om die gelijk te maken, omdat het schmakke Breder is. Es ist nicht so, wo Gott mit uns handelt. Jeder, die nicht manchmal so schlecht ist wie Dokter mir in Water, Dokter mir in der Bibel, sag ich mal, hey, nu zieh mal die Gehorsam, nu doe dat mal. Es ist nicht so, da passiert das bloß mit mir. Ne? Und dat Gott uns ein, und dort hij uns tracht machen kann. Auf Portugiesisch gibt es ein Ditado. Ein Spruch. Pau que nasce torto morre torto. Pau que nasce torto, een stok wat scheef geboren wordt, die storft ook scheef. Maar dat is niet de waarheid. Dat kan niet zijn. We zijn scheef geboren. Alle wir sind in Sünde geboren. Und dann auf einmal kommt Jesus Christus und macht uns ganz schlecht, ganz in Geschmack. Das ist ein schmackes Brat. Was hat das Breder hier te doen? Waarom zijn die zo en waarom zijn die op einmal met goud übertrokken? Wir sputen, door een hof, daar wir alles met brons. Weet je nog, daar wir de afval door, die wir van hout en brons gemaakt. De waschkomer wordt van brons gemaakt. De Eintritt, die heeft ook zelf, oder boeten we ook zelf op een stremel. En nu op einmal zijn we gerecht worden en die gerechtigheid hier schreien, dat Jezus Christus nu geven met goud. Übertrokken zijn. Also nu is onze natuur weg. De scheife natuur, der Jezus Christus, is weg. We zijn met God betrokken. Also nu is jeder van ons wist de Herrlichkeit oder de Herrlichkeit van God, wat het God bedient. Is te verstaan? Eerst wie we scheif, nu zijn we geraten, oder glitje post, oder breder, en nog met goud. Is dat niet wunderbaar, ey? Ik vind dat schrijkelijk macht, zei ja, oder wunderbar. En dan is hier nog ganz wat interessant. Kijk maar, hier ist auf diesem Bild ist noch zu sehen. Hier sind die Dweerstangen. Da sind 5 davon. 1, 2, 3,
1, 2, 3, da 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dat zijn 5. Dat staat in de Bibel geschreven. Wat heeft het nou met te doen? Deze breden zijn 2. En de brede taub, hier zijn we niet meer apostel, hier zijn we brede. Dat meint de ganze church, wat zich taub hält. Wo hält sie sich taub? Met deze 2 stangen. Dat war dan de nummer 5. Nummer 5 heeft met de genoot Gottes te doen. En heeft met de 5 diensten te doen. Wat Jezus voor de gemeente heeft. Also de 5 diensten houden de church, wat we zijn, als breder, taub. En de ganze church, de ganze gemeente, is met God betrokken. Wo sind die 5, die 2 Stärke? 1, 2, die zijn hier niet te zijn. Du hast einer, 1, 2, 3, 4, 5. Als jeder sieht, sind 5. Kannst du den Text lesen. Vielleicht die Bilder wissen nicht. Aber in 2. Mose steht, da sind 5. 5. Also, dat zijn de 5 diensten. We hadden in Mord, hebben davon geleerd. Dat war da ein Symbol von Jesus Christus. En deze 5 diensten, met Jesus Christus taub, houden de ganze gemeente taub, als breder. Omdat we ons niet verstreken. Es geht so. Hij dat verstaan? Es geht. Ja. Nou ja, dan nachher gaan we wieder. We hebben een pauze maken. Zullen we een pauze maken? Yes. Ja. Wanneer je vragen hebben, dan doe het nachher. Bitte. How great is our God? Sing with me, how great is our God?
generación que le adora. ¿Están listos? ¡Arriba! ¿Quién podrá separarme de ti, Dios? Si aún cuando te fallo aquí estás. Tu amor sobrepasa barreras que aún perdido me dices tu hijo soy. Ni lo alto ni lo profundo me pueden alejar de ti. Ninguna cosa en el mundo me puede separar de ti. Mejor es un día en tu casa que 1000 años lejos de ti, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. En ti todo es nuevo, borras mi pasado, ya no hay tristezas. Tú eres mi gozo, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. ¿Cuántos creen que el gozo del Señor es su fortaleza? ¡Hey! Decláralo conmigo. ¿Quién podrá separarme de ti, Dios? Si aún cuando te fallo aquí estás. Tu amor sobrepasa, tu amor sobrepasa barreras que aún perdido me dices tu hijo soy. Ni lo alto ni lo profundo me pueden alejar de ti. Ninguna cosa en el mundo me puede separar de ti. Mejor es un día en tu casa que 1000 años lejos de ti, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. En ti todo es nuevo, borras mi pasado, ya no hay tristezas. Tú eres mi gozo, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. ¿Cuántos pueden hoy decir que ese gozo del Señor es su fortaleza? ¿Cuántos están listos para danzar y gritar? Vamos conmigo. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén. Levanta tus manos, mueve tus pies, da vueltas y vueltas, grita amén.
noche acabará y el día traerá nuestro Mesías. Y la noche acabará y el día traerá alegría. Y la noche acabará y el día traerá nuestro Mesías. Y si el día fuera hoy, ¿qué encontrará? La Hallo, iglesia hallo. adorando. So, we hebben wieder merken. La iglesia adorando, la iglesia celebrando, la iglesia celebrando. Viene Yeshua HaMashiach, Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach, vengan, las bodas cerca están. Se acerca el gran día, celebra, nuestro rey regresará. Hay un reino de fiesta y la noche acabará y el día traerá alegría. Y la noche acabará y el día traerá nuestro Mesías. Y la noche acabará y el día traerá alegría. Y la noche acabará y el día traerá nuestro Mesías. Y si el día fuera hoy, ¿qué encontrará? La iglesia adorando. La iglesia adorando. Los que lo esperan están de fiesta. La iglesia celebrando. La iglesia celebrando. Viene Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Y la noche acabará y el día traerá alegría. Y la noche acabará y el día traerá nuestro So, zullen we wieder maken, bitte. En nu willen we zijn wat hier in de Heilige Stede is. Du kannst op die boek op Seite 16, bitte. Het kan een beetje schwinder hier, wie we hebben bloß 2 dagen om dit alles nog te zijn. En we hebben niet ganz tijd om alles. Also du kannst dort nog hier durchstudieren, de ganze Bibeltexte wieder lesen oder weiterlesen en zo verder. Zo, wat hebben we hier in de Heilige Stede? Drei verschiedene Meubel. En die zijn zeer wichtig. Hier de lampenhouder, en hier de weerrookautor en de dash van brood. Laten we nu met een dash van brood aanvangen. Daar zijn de etliche kleinigheden wat we hier maken. Dat is waar daarvan dat hout je boet. En met goud, kom ik vallen, Coberto de Oro. Met goud betrokken. Betrok, dat is het woord. Alles met goud betrokken. Zo, hier binnen, hier in de Heilige Stede, zijn we blauws goud. Alles is met goud. Ik zie dat wel uitrekenen hoeveel dit gekost heeft. Dat is een interessante informatie. Dat was tussen 65 en 17 miljoen dollar. Dat kost dit op te boeren. Wanneer het zo moet. Dus daar wordt veel goud gebruikt. De ganze wijn hier is alles met goud betrokken. En de meubel hier binnen ook. Zo, hier is niet meer brons te zijn. Wie is dat? De zin is nu al gerecht. We zijn al alle geraad, nu boven, naar de heiligheid, of in de weg, naar de heiligheid van God. Hier in deze heilige stad, hier hebben we de waarheid. Hier wordt alles klaar worden. Wo we zijn met God en wat God voor ons gemaakt heeft, door Jezus Christus. Wat bedient al deze meubel? De dash ten Beispiel, dat is dat brood al, een dash van brood. Wie is het brood van leven? Simon.
Jesus. Also, hij is het brood van leven. Hier is hij vader. Ja, wanneer man vragen wordt, wo is Jezus hier? Hier bij dit brood. En hier zijn etliche kleinigheden wat we moeite maken. Er zijn 12 brood. Brood. 12 brood. Oder für jeder Stamm, für jeder Stamm von Israel ein Brood. Deze in het Nieuwe Testament worden een beetje anders genannt. Os pães, a portuguesa, os pães da proposição, de brood van, ik weet niet wat dat te zeggen. Maar dat is zo als van, dat is het brood, de brood, die wat God zet. Os pães que Deus vê. Dat brood wat God zegt, hoe is dat im Nieuwen Testament? Os pães da proposição, Rijmabrief, capítulo 1, is opgeschreven. Ruim Não, 9, alguma coisa. 9 e 11. Römer 9, vers 11. Ja, ja, protestes, ja. Dan als de Kinder nog niet geboren werden en nog niet gouden er bij zich gedaan hadden, toen met de uitwol de roodschluss Gottes bleef. 8-0. Nou, dat is het niet. 8-0. Ah, geduld. Also langsam, langsam. Rijmabrief, halleluja. Rijmabrief, brief. Sim, absoluta. Romanos 9:11. Tinha que ser. Sim. Ó, 9:11. Quando fala dos gêmeos e do propósito de Deus. Bem ou mal, para que o propósito de Deus quanto à eleição prevalecesse, não por obras, mas por aquele que chama. En er die geboren waren niet gouden, nog slechter gedaan hadden, dat God met zijn wil waar durchkwam, dat het niet van wolken afhing, Zo. maar van beroepen zinnen. Ja, dat woord vol, dat wordt hier waarschijnlijk op Griechisch prothesis. En dit woord, ik had het hier opgeschreven, dat heeft met dat willen Gottes te doen. Also, dat bruid wat hier weet, dat meint dat de willen Gottes voorzien falsch. Nu willen we dat anders doen. Wie zit je van buiten naar binnen? Wie gaan naar binnen? Maar wanneer we van anders zijn, dus als God dat zegt. Wie hij is hier heen deze gardien hier. Hij is daar is de heiligheid van God. Wanneer deze gardien opgeheven wordt, dan zegt God, tot deze steed, tot deze meibel. Het eerste wat hij zegt, het is ganz interessant, wie waren voor zijn wat het bedient. Dat is de weerrook-autor. En dan zegt hij dat zijn lijntje ziet en zit het bruid. Dat meint, dat hij, God heeft een welle voor zijn volk. God heeft een welle voor ons. En deze welle wordt vollständig door Jezus Christus. Wie is hij? Jezus is het bruid van leven. Dat is te verstaan. Also, God, dat bruid, dat meint dat God een welle heeft voor zijn volk. Dat is het bruid van welle. Daarin wordt het zo gezegd, op Hebreeuws is het zo, dat is het bruid wat God zet. Op pão da proposição, da proposta de Deus. Dat is te verstaan. Hauptsächlich dat is bruid, dat schmeidt schijn, en dat is Jezus. Dit wie bruid ohne, ja? Ohne Südig, Ja, dat. Ohne Ferment. ohne Hev. Ohne Hev, ja, ohne Hev. Also ganz klein. En de priester die moest hier op de Sabbat en Zinnewind naar Nena gaan en dit bruid eten en fresh het naar Palais. Also dat is, wordt immer fresh gemaakt. Einer allein muss dort alle arbeiten. Ja, een priester. 12 brood. Hij had een ganze Nacht dat ook. Hij had je tijd dat ook. Want de Bibel zegt niet, dat zullen de groep nennen. Dat is een priester. Is dat weer de hoge priester, dat weer Aaron en zijn jongens.
hat erstmal Feier. Das ist auch eine ganz interessante Geschichte. Du kannst das in 4. Mose Kapitel 10 lesen. Als de Bundeszelt vor dich war, als er alles gebeut war, dann wollten sie das erste Mal den Wierrock bringen und den Altar. Und dat moest het 4 zijn van den Opferaltar. En 2 jongens van Aaron, oder van, ja, Aaron, dat weer de priesters, die hadden zich dan al schmak uitgetrokken, zoals we gisteren zeiden. En jeden en starven op eenmaal. Waarom? Die had niet het rechtje 4 gebracht. De eerste dag starven die jongens. Nu weer bloos van de feier, weer bloos 2. Also de priesters, wat nemen konden, dat weer Aaron, dat hij weer de hoge priester, en zijn het bij de jongens, Eleazar en Itamar. Luister, die moesten dan ook de ganse brood opeten. Die moesten ook veel vlees opeten, van boete. Maar daar weer nog een paar levieten. Nou, als het koud, zijn we weer begonnen. Nou, hier zijn we beschäftigt met Jezus als brood van leven. Hij is de beschafting voor ons leven. Alles wat we broken, heeft Jezus gemaakt voor ons. We broken niets meer. Ik meen dat is wunderbaar. Nou, hier is nog wat ganz interessant. Hier is de lampenhuiler. En dit is een symbool of een beeld van de Heilige Geest. Geven we naar Jesaja kapitel 11. Jesaja kapitel 11. Hier hebben we dan met nummer 7 te doen. Zet maar hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lampen. Wat is nummer 7? Dat wat voordig is, wat perfect is. Zo, Jesaja kapitel 11. Ja, das ganze Kapitel? Nou, bloß den ersten Vers, erste 2. Okay. So aus ein Ost uit ein Staben Rütwost, wird einer von Davids in den Nachkommen abkommen. Wie ist das? Das war der Jesus. Van de wortel wordt komen, wordt er vrucht dragen. Wordt vrucht dragen. Ab dem wordt dem Herrn zijn Jes komen. Ein Jes met wijsheid en verständnis, ein Jes met roten Kraft. Tal mal mit, wie viele Jester hier genannt sind. Tal mal mit. Ein Jes, dem den Herrn kannt en am iert. Soll ich noch einmal lesen? Ja, noch mal. Ab dem wordt den Herrn zijn Jes komen. Ein Jes met wijsheid en 1, verständnis. 2, Ein Jes met roten 3, Kraft. 4, Ein Jes, der dem Herrn kannt 5, en iert. 6, Dem Herrn ihren Wort am eine Fried seinen. 7. 7 Jester. Deze 7 Jester sind waar Openbaringbuch waar. Wie Jesus sagt zu Johannes, hij soll 7 Briefe schreiben. Für 7 verschiedene Gemeinden. Und jede Gemeinde hat sein Jest. Also der Jest Gottes hat 7 Bilder, verschiedene Bilder. Die sind hier beschrieben. Also dit is een beeld, de lampenhuiler is een beeld van den Heiligen Geest. Hier sind etliche interessante Sachen. Dit is het einzige Meubel van de ganze Bundeszelt, wat niet gezegd worden is, hoe hoog dat zal zijn en hoe breed niets daarvan. Dus al de Meubel die hadden ze in Megiddo. In de motor. In de motor. En dit niet. Also, dat is wel een beeld van den Heiligen Geest, die heeft geen moed. Die is groot en klein, zoals hij zich dat voorstellen wil en zoals hij dat wil. Dat is het einzige licht wat hier weet. Hier zijn je de ganze dag even. Geen mens kan wat zijn. En de priester kan bloos zijn, wanneer dat licht door weet. Dat licht moest immer, ook dat wordt iedere dag in ordnung gebracht. Iedere dag moest de eil gebracht. Iedere dag moest de, agora sim, espevitador. Espevitador. De lampen, die hebben een band. Die moet afgesneden en getuscht in water eten. Sonst würde er nicht brennen. En dat moest de priester iedere dag. Omdat immer het licht doorweegt. Dag en nacht. Also, het is een wichtig beeld dat Jesus Christus wie den Heiligen Geest schrie. En hij heeft geen moed. Hij is einfach frei. Zo groot als hij wil en zo klein als hij wil. En hij heeft 7 verschillende
da. 7, wij worden zich wijzen. Dat. Ja, wat in Jesaja geschreven is. Also, dit is het licht wat de waarheid brengt. Een interessante zaak, wanneer we Jezus zien, leren ook even den Heiligen Geest lezen in 14, 15 en 16 kapitel van Johannes. Daar wordt bloos eenmaal van den Heiligen Geest gezegd. Hij zegt dat is de Geest van waarheid. Maar wat zesmaal, Jezus leert zijn dingen en zegt zesmaal even den Consolador, hoe zegt man dat? Parakletos. De trooster Parakletos, dat is het zo op Plotisch, Parakletos. Dat woord Parakletos. Den, Consolador, encorajador. die wordt als trooster genaamd. Trooster, ja. Ja. Dan zegt Jezus, de trooster wordt komen. Het gaat weg, maar de trooster komt. En dan zegt hij, nannt hij eenmaal als Heilige Geest, Espíritu Santo, vijfmaal als Geest van waarheid en eenmaal als trooster. Also dat zijn verschillende zaken wat de Heilige Geest in ons leven deed, na de lering van Jezus Christus voor zijn jongeren in deze 3 kapitelen van Johannes. Dat is het laatste maal wat ze dat opkomen. Also, het meint zo, de Geest van God, wat in het Oude Testament zo genaamd wordt, de Geest van God is niet bloos heilig. Hij is ook een trooster, een geest van waarheid. Hij wordt de waarheid wijzen. Hij wordt ons beleren, ons benamen. Hij wordt ons de waarheid immer wijzen, wie zij de geest van de waarheid is. Het is te compliceerd, zij dat is niet compliceerd. Halt niet. Es ist zu verstehen, bitte. Es ist wirklich. Wirklich, verstehen. Also, het meint het zo. In viele steden maken, du weet apostel wat ik zei. Was hij apostel wat ik zei. De geest van God is bloos niet om ons heilig te maken. Het is niet bloos de Heilige Geest. Hij is niet bloos door om ons te geven. Is etliche mensen zei bloos dat hij de Geest ons geven. Dat is niet bloos. Hij is een Heilige Geest, want hij is zo heilig als God en wil ons tot dezelfde heiligheid brengen als God is. Subject para ele, a referência. Qual? Só me fala. Zo, God is heilig. We zijn damit einverstanden. Ja? Amen. Zo. De Heilige Geest, oder de Geest van God is ons gegeven worden, omdat we ook heilig worden. Krijgt zoals God is. Doorheen wordt hij Heilige Geest genaamd. Also hij is niet bloos door om te geven te geven. Dat is veel meer. En om mijn mening is manchmal dat die Heilige Geest wordt zo menosprezado. Wordt niet wertgeschätzt. Ja, klein gemaakt. Nou ja, de Heilige Geest is ja wat gegeven heeft. Nee, dat is de Geest van waarheid. Dat is de Geest van haar. Dat is de Geest wat wist hoe haar, hoe lang of hoe groot Jezus als haar is. Dat is dat te verstaan. Ele mostra quão grande ou quão grande é o senhorio de Jesus. Hij wijst wel groot de herrschaft van Jezus is. Ja, doorheen is dat Geest van haar. Wanneer we mal Paulus zijn brief lezen en wanneer hij even dat zegt, dan is het manchmal een Geest van Christus, Espíritu de Cristo. Dat heeft ook wat zijn bediening. Dat is ook wat anders. Waarom schrijft Paulus 2-maal of 3-maal sogar über den Geest van Christus? Wie hij zegt, of uiteindelijk, Paulus wil zeggen dat de Geest wat van haar komt, de bewijst hoe Jezus als Christus hier gewerkt oder op eerd als Christus gewerkt heeft. En hoe we dat verstaan moeten, hoe Jezus oder als Christus vandaar nog staat. Hij is de haar van de ganze Schöpfung. En hij is Christus, we creëren alles wat van God is, door Jezus en Christus. Waar dat wat we eerst hier reden. Daarom is het een geest van Christus. Do Consolador, ou do Espírito da Verdade. Da verdade, sim. Johannes 14, Vers 17 sagt, dort ist der Geist, die Wahrheit ist, den die Welt nicht kriegen kann, weil sie den nicht sieht und noch nicht kann.
Ja. Je wat kennen den, wils de woont en junt en wat Ja. met junt zijn. Zit wel een lering wat Jezus even den Geest gaf, is dat hij wordt ons alles leren. Hij wordt ons alles leren. Vandaar zetten we hier en gaan de Bibel op en leren etliche zaken van de Bibel en van God, wie de Heilige Geest en ons is. We worden dat niemals verstaan. Dus hier steht geschreven op deze vers dat de Welt den nicht chant. Die Welt chant den Geist von Gott nicht. Wenn die Welt den Geist von Gott nicht chant, dann können sie die Bibel auch nicht verstehen. Als Bibel. Jetzt sei einmal zu der Schüler, vielleicht hat hier auch gesagt, irgendwie hat Gott, oder irgendwie nicht, die Heilige Geist hat die Menschen einfach, wie sagt man, inspiriert. Die heeft den tot eigen geeft, inspiriert. Inspiriert om de beetje alles te schrijven. Wel moet zeggen, Jesaja, de profeet Jesaja. Hij wordt van de Heilige Geest in het Oude Testament inspiriert om te schrijven wat we hier hebben. Het is een lange boek. 66 Kapitel. Dat is een Bibel in het Oude Testament. Een Oude en Nieuwe Testament en Oude Testament. Zo, ganz lang. Von waar heeft hij die Veda? Heeft zich niet einfach gesagt, zo Gott, nu zei mir wel wat hij geschreven wordt. Hij heeft geschreven, de Heilige Geest zei, dat is richtig, dat wordt je het in de Bibel nemen. Also, de Heilige Geest heeft het geïnspireerd en hij heeft het ook, doe je, agora se vire, cryptografado. Die heeft dat, Jeder von uns hat ein Passwort und Cellphone, oder? Du hast doch ein Passwort hier. Je hebt een Cellphone. contraseña. Een senha. Du hast doch, ja? Also, de Bibel heeft ook senhas. Passwords. Wer hat die Passwords? De Geest von der Wahrheit. Die Welt chante nicht. Wenn ihr nicht den Passwort habt, die Sänger von der Bibel, dann wollen sie das auch nicht aus Bibel, aus Wort Gottes verstehen. Sie verstehen das aus Buch. In Brasilien ist nur ein Mann, het oor me iedere dag want dat zijn Instagram. Ja, dat is een filosoof. Een filosoof. Denker. Ja, hij heeft nu een cursus, een communiteit, een Instagram gemaakt. En hij roept mensen om de Bibel te erklären. En we zeggen, wie euren ons, we zeggen, wie tieren ons. Mensen zeggen, wat versteht zo'n mens van de Bibel? Hij versteht niet de Bibel als een woord Gottes. Hij versteht de Bibel als een boek. Wie zei den Heilige Geest niet chant? Hij is niet een Christ. En hij wil van de Bibel rechten. En ja, voor Christen en niet Christen. Dat is zo. A Bíblia para os que creem e não creem. De Bibel voor zijn wat geloven en die wat niet Wat geloven. denkt hij zich? En hij kassiert een klampe geld daarvan. Een klampe, veel. En dat woord Gottes is ons in sonst gegeven en wie zullen dat in ons wiedergeven? Ganz einfach. En hij wordt niemals daarheen komen op zijn zaken. Niemals. Dat komt van de Heilige Geest. Wie is de Heilige Geest? Is de Geest van de waarheid. En hij leert ons. Is het te verstaan. Also, de Heilige Geest is veel meer als bloos. Hij wordt ons gegeven. Hij heeft ons gegeven. Ganz bestemd. Maar hij is meer. Die moet aan mij respecteren. Aan mij loven. Aan mij eren. De Heilige Geest. Ohne hem tive nichts. Paulus sagt in 2 Coríntios capítulo 3, vers 5. 2 Coríntios 3, 5. Wir können nicht mal ein Gedanke taubstellen von uns selbst. Wir zijn ons niet zo als wanneer wir uit ons zelfs tot ontstand wären. Alles wat wir vor dich bringen, komt van God. Ja. A português não somos capazes nem de pensar alguma coisa. Wir zijn niet mal, wir haben nicht mal die Möglichkeit, selbst zu denken. Ja, dat wil ik zeggen. Isso mesmo. Não somos por nós mesmos, sejamos capazes de pensar alguma coisa como se partisse de nós. Also Paulus sagt, het is ganz en kort afhängig van de Heilige Geest. Alles wat ik schreef, wat ik predigt, dat komt van de Heilige Geest. Is het van mijzelf kan nog denken. En zo is het met ons Christen. Also dat is een woord van de Heilige Geest, van deze Geest wat hier is. Oké, tjeven wieder. Vamos lá. Nu komen we tot den weerrookautor. Is het richtig? Weerrook altaar. Ja. En dit heeft met onze aanbidding
en louvor e adoração. Aanbidding en en Ere. Ehre te doen. Also hier ist so als ein Rook, etliche Zeien, dat heeft met de zingen te doen. Wir brauchen nicht ganz so einstimmig singen. Wie Gott hört uns Lobgesang nicht. Er regt das einfach. Wann es dann verstimmt ist oder nicht, das ist kein Unterschied. Aber das ist nicht so. Wel we leven even. En vernünftig singen. Ja, we leven even en vernünftig singen. Wie ze eigenlijk zijn ganz eigen. Nee, verstanden te singen. Het Spaß, aber dann sagen sie, no, wir brauchen uns nicht, die Musikus. Die sagen, nee, wir brauchen uns nicht zu bemühen. Wie Gott, die hört nicht Muttertau, er redet einfach. Nee, aber dann, die Menschen, die hören das, das ist doch vernünftig. Ey. Die willen dat ook sehen. Nou, dit is bloß ein Desabaf. Die braucht dat nicht annehmen. Aber dieser Autor, dat heeft dan te doen met den Lobgesang. In Openbaring, Kapitel 5, da sagt, krijgt davon. Also, nu verder. Wanneer we het beeld van bijlen en boete zijn, het tjetje, en van God de gordijn opheeft, het eerste wat hij zegt, zijn niet meer onze zonden. Sind nicht mehr das, was wir getan haben. Das ist uns Lobgesang und unsere Anbetung. Ist das zu verstehen? So, also Gott ist ein Allerheiligste. Wenn der Gardin abhält und wir da sind, das erste, was er sagt, ist unser Lobgesang und unsere Anbetung. Da wird es so wichtig. Und dort hat David nur verstanden. Lesen wir das Psalmbuch. Dan was daher komen, wo David dat verstanden hat. Op viele davon. Wat werkelijk aanbidding is en wat werkelijk Lobgesang is. Die jong, die kon dat zeer schön. So, we gaan wieder. Je moet het nennen. We moeten endlich mal tot de Bundeskist en de Verzuiningsdiensten komen. Dit is het Allerheiligste. Hier weer de gardien wordt daar weg. En heel de gardien weer dan een meubel. Een meubel, ja. Dat is de Bundeskist. En binnen de Bundeskist, daar werden de twee stenen met de gezaten, 10 gezaten. Een gefäß met manna en Aaron zijn stom. Dat waren die Aaron. En Aaron zijn stok en een kampje met manna. Ja, manna. En hauptsächlich de 10 geboten, de gezat. Wat heeft, voor mij is maar wichtig de verzuiningsdiensten. Dat zijn twee verschillende zaken, de Bundeskist en de diensten. En waarom is het zo wichtig, de diensten? Wie is dat als een verzuiningsdienst? Een verzuining, reconciliação. En het naam dat op Portugies is refiliação. Wie wäre mal als mensheid? We hadden gemeenschap met God. Ganz en kort, plena comunhão. Also wie so wie dat Adam, naar mijn mening, Adam en Eva die brauchten niet mal beten om te weten wat God wil. Om Gottes Wille te weten. Dat was einfach zo. De leefde je touw. Dat is dus door in uit. We zijn, hoeveel jaar? Eva 40. 42 jaar bevrijd. Also we weten al wat we willen. Wat ons schijn schmijt, wat we willen. Waar we ons aansluiten willen in het jaar. We weten al. Ah, dat braucht niet zijn. Dat braucht niet zijn. Ja, wenn was Falsches macht, dann checkt sie mich einfach so an, dann weiß ich, oh, ich habe was Falsches gemacht. Du hast auch, ja. Also, was macht das? Die Gemeinschaft. So, wie weit all an zijn willen. Zij weet wat ik willen, zo ook. Zo wil het een paradies werden ze zijn. Also, dat je nu is het weg. Nu waar dat zeetje den willen. En wie wären, oder Adam und Eva, die wären einfach so taub mit Gott, dass sie Gottes, viele sind ja sein Sohn Gottes. Dat is een Kinder Gottes worden. Kinder Gottes. So, die Verzuiningsdeidsel, es krijgt vader aus Gottes Kinder te worden. Refiliação, reconciliação. Dan weer dat falsch.
wordt kram, wordt slecht, wordt slein, wordt alles scheef. En nu wordt dat gelijk gemaakt en nu zullen we de verzuining proberen. Kan ik dat even zeggen? Refiliation, dat moet zo zijn, dat moet zo zijn als zoals verzuining, dan is dat voor kinderen jong. Ja, We waren te kinderen gemerkt. ja, we worden als Tjea Gottes gemaakt. Wie Dat werden is Tjea zelfs gemerkt Gottes? het woord, dat is niet, dat gaat van je Ja. twee palavras, ne? Nee, dat is niet zo'n woord. Refiliation heeft het niet. Maar dat woord verzuining heeft het. Ja, ja, maar dat voor kinderen jong, dat jij het niet, dat is wat ik wil zeggen. Ah, oké. Hebben we hier gemerkt. Ja, also, wie werden wohl Tjea Gottes, hebben ons verloren als mensheid, nu zijn we waar terug. En dat heeft er met dit te doen. En over deze Duitsel komt krijgt die heiligheid, die heiligheid, a gloria, a presença de Deus in die mens of David door. Op deze Duitsel. Eva de Bundesjes. Also dat wichtigste voor mij, voor ons dit, is dat we verzuimd zijn, die tjenen waar naar God komen. En hij neemt ons verder aan. Daar krijgt het een weg. Daar is de weg, de waarheid en het leven. Hier is het leven. Hier is een verzuimingstijd. Al dat wat we hier deze dag gereed hebben, dat neemt hier een eind. Want dat is een Duits. Hier moet dat bloed, wat eenmaal een jaar de hoge priester bracht, hier moet dat uitgegoten worden. En dan wordt het ganze volk verzuimd met God. Eenmaal een jaar ging de hoge priester nemen. Eenmaal een jaar bloed. Niet ohne bloed. Hij moest dan met bloed komen. Hebreeënbrief, kapitel 8, 9 en 10, kannst du dat dus even lezen, wenn du das weißt. Da sagt er, dass wir haben nu een nieuwe weg. Daar is dat bloot Jesus Christus. Also de weg, es krijgt het. Van Anfang an. Wir gaan nennen, onze zenden, wir brauchen nicht mehr, nicht mehr betonen, das ist alles betont. Jesus Christus ist da wie ein Autor, wie ein Abfalltor. Wir gehen einfach vorbei. Wir gehen nur de Wurst kommen. En verstaan dat als het woord Gottes voor ons, we gaan ook voorbij en gaan einfach nemen. We hebben den Heiligen Geest, we hebben in Jezus hebben ons beschaft met zijn bruid. We leven ter aanbidding en eren Gottes en zijn in den Allerheiligsten. Dat is geen gardien meer. Niets. Jezus is tussen wat gegaan en we kunnen einfach heraan. Dat is een weg met zijn bloed en we zijn verzuimd in deze weg te gaan. Nee, gaan. En de gemeenschap met onze lieve Vader in Himmel. Also, wanneer we hier zum Schluss, Jesus seht je, je wordt in jeder Kleinigkeit feiern. Ja, nicht über alles geredet, aber jede Form oder jede Kleur en jedes Material wat hier heeft alles met Jezus te doen. Alles met Jezus zijn woord voor ons. Omdat we tot deze verzuimingstijd zullen komen. Hier zijn nog, kannst du zijn, er zijn twee engelen. Dat niet? Dat zijn de cherubins, wat zegt man? Cherubinen. Cherubs. En die huilen hier. Die checken een naar de anderen. Hier is de heiligheid God. Krijgt in de midden van dit. Wat te maken is dat man Adam en Eva van den Gorde uitgevoerd worden. En dan staat geschreven in 1 Mose kapitel 3, vers kan zijn 24. Daar staat geschreven dat de weg voor het paradies is niet touw. En twee engelen stonden daar. En die kunnen niet nemen. China kon mij nemen. Ik weet niet wat dat is. Maar irgendwo op deze wereld is dit een weg. Ik kon me voorstellen, wanneer Adam en Eva op eenmaal terugvallen. Kapitel 3, 23. Daar staat het Eva de engel, wat daar op in de stond. En wanneer Adam en Eva waren neervallen, dan zei de engel, nee, dat kan het niet. De weg is touw. Nu zit het een andere weg. En hier heeft God een andere weg gegeven. En we komen verder naar de engel. Maar nu is de weg vrij. We zijn verzuimd.
Adam und Eva können nicht. Het kon ook voorstellen, Adam en Eva zijn jongens. Überhaupt Abel, Abel, was hij zijn Opfer bracht. Hij heeft vielleicht met Adam en Eva geleerd. Sie können ein Paradies nicht nennen, aber vielleicht brachten sie sein Opfer auch Kreuz verder der. Oder Engelveren. Die können nicht nennen, aber hadden irgendwie om Gott geleerd, wo sich, oder wo Gott, wo ein Opfer Gott annam. Und dat haben sie vielleicht seine Kinder geleerd, seine Jungs geleerd. Und die deden dat ook nog. Daarbij nam Gott aber sein Opfer an. Und dort, nach meiner Meinung, wird das Kreuzfelde der von Gott. Hij kon aber nicht nennen. Und wie können wir nennen? Das ist bloß ein Bild, so wie wir gelesen haben. Der Hebräerbrief sagt, das Ganze, was wir hier geredet haben, das ist bloß ein Bild. Die Wahrheit ist in Jesus Christus. Wir brauchen nicht mehr morgen, kein Priester mehr tolen. Wir brauchen nicht mehr nur die Priester schonen. Wir brauchen nicht warten, einen Tag im Jahr. Wir können einfach nennen gehen, wie es Gott uns versandt hat. Amen. Schluss. Dann Frage. Ich habe eine Frage. Wat zijn de toefelen van je zaad eerst door? Fasse den over. Wat zijn de toefelen van je zaad krijg im Allerheiligsten? Im Allerheiligsten, ja, das ist interessant. Dit is de Bundesschest, dat is marca do testemunho. Dat is een chest van wat een Zeugnis aufgeven. Ja, ein Zeugnis auf die. Was für Zeugnis heeft deze Bundesschest auf? Dat Gott mit seinem Volk ein Bund hat. Eine Allianz. Also, die Steine von Gesetz, das wäre gleich die Steine von Bund. Da ist es Welle Gottes für sein Volk geschrieben. Da kommen auch noch andere Sachen dabei, aber das sind die wichtigsten. Und die worden in der Bundesschest neergedaan om te wijzen, om te zeugen, dat Gott mit seinem Volk einen Bund hat. Ja? Wenn man nur die Geschichte wiedergeht, dann fängt man nicht mal Mana in den Bundesschest, auch nicht Aaron sein Stamm. Die sind verschwunden aus dem Tempel, wo er wird. Und irgendwer hat hier näher gecheckt. Die durfte das auch nicht, aber irgendwer hat näher gecheckt. Und vastgesteld dat dat weer het lustige Gesetzesteine. Waarom wir Aaron sein Stamm nicht mehr? Weil es Jan Priestertum braucht nicht mehr. Weil es nur als Jesus als Priester. Und Mana brauchen wir auch nicht mehr. Weil sie wollen nicht mehr in der Wildnis. Jesus ist als Brett. Hast du verstanden? Wer hat du neergecheckt? Ich weiß nicht. Maar irgendwer. Die heeft je dat vastgesteld dat mannen niet meer weer in de Aaron zijn stam ook niet meer. En mir ist zum Schluss hier Eva Mana. Dat Mana, wat Israël 40 jaar in de Wildnis gegeten hat. Jeder Tag. Nu verzeih mir, wenn du ein bisschen understeht. Aber mir ist das wichtig geworden. Das Volksrecht, das Mana, wie es das wäre, die reklamieren de ganze tijd in. Die Grimzooien-dame. De Grimzooien. Ja. Ik heb dat woord, aber ich hatte Schiss, dat te zeggen. De Grimzooien daar. Ja, dat vind ik kut, we gaan niet Fleisch, we gaan niet dit. Ja, nou ja, het was je ontvoeren. Maar je wordt dat iedere dag eten. Wat is? Oh, nou ja. Grunsen, ja. Ja. Je wordt dat nu iedere dag eten. Die moesten dat eten, of ze nu willen dan niet. Die hadden daarover gereed. Ja. Iedere dag honingskokken eten. Iedere dag. Nee, wat gaan we vanuit de middag? Honingskokken. En toen ook als je brood nog honingskokken. Iedere dag. Baat ze leren van afhankelijk van God te leven. Also, 40 jaar hadden ze dat gegeten. En voor mij is het zo, dat mannen, dat we een eten voor de tijd in de Wildnis, in de Wüste. Nicht in Land of Promise, naar Terra Prometida. Nicht in het land van de verheitung. Ja, daar gaf het niet meer. Dan vanaf zeggen de mensen, nou, het wil je met manna voederen. Dat het niet. Wist je, wanneer du dat eet, dan ben je nog immer in de Wüste. Dat is niet het rechte verheißen van God niet.
Ja, aber dann sind die wel in der Wüste blijven. Das war eine andere Geschichte. Dat blijft für das nächste Mal. Noch was? Wenn nicht, dann machen wir Schluss. Wat min rotsel is, wanneer deze aufbühen musste zum Wiedergehen, ja. Ach, man verstehe nicht ganz. Ah, Wilde dat met dem Allerheiligsten? Man darf je ja. dan niet Dat is eine gute Frage. Dat kannst du in 4. Moses-Buch even lesen. Aber dat is in Ordnung. Da wäre ja van Stam Levi. Vom Levitenstamm. Ja, een Levitenstamm. Da wären 3 Familien. Jeder hat eine Verantwortung, eine verschiedene Verantwortung. Einer, der passt ab den Hof ab, der muss das alles aufstellen. Ja. Und dann der heilig steht. Und dann die andere Familie nahm das dann weg. Is de Bundeschest, daar weer een gardine. Daar is een gardine. Wacht maar, wel een treden om dit. Dit is een gardine. Hier. Die maakt je separatie, ja? Die wordt getrennt. Ja, de traan. Van heilig steht van de allerheiligste. Ah, die Wann- trennt, ja. Ja, wenn sie dann musste weg, dann war diese Gardine even de Bundeschest, de dijk de Bundeschest even, zo steht het geschreven, dat is 4. Mose kapitel 4. En dan wordt hij op de scholle van deze stam van de Levieten gedragen. Aber wat ganz interessant, da ist ja der Wald, was wir hier sagen. Da ist das. Das ist der Wald. Hier. Dat Volk muss, oder die Bundeszelte muss da angesiedelt sein, wo der Wald wäre. 4. Mose kapitel 9, dat is een interessante kapitel. Dan zegt het zo, nou ja, dan weer we door, hadden we ons krijgt euer Zelt, kan man so sagen, so richtig eingestellt. Dann wird der Wald door, oder war da alles abgestellt. Dat fängt dann auch an. Hier wird der Wald, dann kommt der Bundeschest, krijgt euer der Wald, und dann wird alles rundum abgestellt. Dan wartet je maar. Nou ja, dan zegt het zo. En manchmal stond der Wald dann ein Tag, manchmal ein Monat, manchmal eine Woche. Und wie je, oder das Volk Israel, je nachdem der Wald sich bewegt. Dan staan die wel ver. Die wat het leren, die zei dat we dat ganze Volk braucht ongeveer 4 Stunden om zich aan te zelten. En 4 Stunden om het op te bouwen. 4 Stunden. Nou ja, dan komen ze zum ons, da is de Wald, dan willen we alles opbouwen. Ja, willen we opbouwen. Nou ja, nu zijn we middag eten gewonnen, zijn we middagschloep hebben, is nu alles in Ordnung. Dan op eenmaal stonden ze op, is de Wald weg. Dan hadden ze alles wat opbouwen en weg. En je de Wald kunnen. Ja, 40 jaar. Manchmal eine Woche, manchmal ein Tag, manchmal hier, manchmal dort. Het 4. Buch Moses, dat is interessant. En ganz am eind, 32, 33, dat zijn 40 Siedlungen genannt, ja, wo dat Volk Israël gewesen is, deze 40 jaar. Ik kan niet zeggen, er wäre ein Jahr in jeder Siedlung, aber der wäre einmal da. Dann ist es so, jeder Jahr auf derselbe steht, einfach rundum. Kommen noch nicht an. Zo zijn viele Christen vandaar. Die komen nog niet aan. Die zijn in de Wüste. Die willen niet weg davon. Die gaan einfach rundum. Dat is ook wel een Geschichte. Hij die antwoord. Ja. André. Einfache Frage, Mensch. Ik vind het plus sehr interessant, als wie da wir das Mana und das ganze Eten, was die Menschen brauchen. Aber da wäre auch noch die ganzen Tiere, was die abfahren mussten. Und das meint nicht, dass bloß die Tiere da wären. Da wäre viel mehr, omdat es immer mehr Ganz Tiere bestimmt. gibt. Ja, ganz bestimmt. Was hat er da geweten? Ich weet niet van waar die Tiere holen. Ich habe mir mal neue geteilt.
bloß de Opfer, nur dem Gesetz, wat de priester gesproken had, dat waren 1070, lijkt het nu. 1070 in een jaar. Also, die moesten 1070 schopjes van een jaar en een jaar. Oder in 12 Monaten brauchten sie 1070 schopjes in een jaar. Dat weer een Opfer. Moet nog al de andere Tiere. Nou, stel je maar voor, hoeveel bloed, hoeveel vlees dat je brood wordt. Dat zijn interessante zaken. Zo. Bitte? Weet ik niet. Wat had de feieren de tieren gegeten? Ja, van waar die Tiere komen, ik weet niet. Ik denk zo. Want het valt, al materiaal had om dit boer, en dat kost niet enig. Dat kwam alles van de Egypte. Ik denk, die gingen daar weg ook met veel vee. En dat vee vermeert zich, schwimmt, denk ik, dat ze er genoeg hadden. Dat weer zo. Ik meen, vandaag zijn we vrij zijn en niets meer betalen. Maar stel je maar voor, voor die dat kost. Ik taal mal nu van ons Salomon, schijnig weer. Da worden jeder dag 10 Balls, boys. 10 Balls worden geslacht. Nach ik weet niet hoeveel schopjes, om bloos te feideren, die wordt een palast leven. 10 Balls jeder dag. Van waar komt dat? Also dat volk moest arbeiten om den schijnig te feideren. En dat volk wordt met aanwezig. En hier is het krijt zo. Die kunnen niet verstellen hoeveel Tiere daar weer en niet meer van waar dat komt. Maar van irgendwo komt dat. En nog een. Het volk Israël had niemals gebruikt 40 jaar in de wildernis te blijven. Dat weet niet zo gepland. Maar man nur rechten deed, dan wordt het vielleicht een jaar, 1,5 jaar niet meer als dat. Dus dat deed ongeveer 1 jaar om dat alles fertig te maken. Het Bundeszelt. Alles te boe en alles met kaltbetraatje en zo verder. En alles bordada. Dat uitnijden en Ja. alles. Also ongeveer 1 maand. En dat we krijgen 1 maand, oder 1 jaar nadat ze van Egypte weg waren, dan werd het Bundeszelt fertig. Also dan werden ze rijp om in het land net te gaan. Dan blijven ze nog 38 oder 39 jaar. Ja, nee, voor mij is dat grausam. Laut Deutsch. Ich will das nicht. Ich will nicht in der Wüste hocken. Wirklich nicht. Wirklich nicht. Noch was? Halt, Barry. Wer hat die twee priester uitgedragen, wat er aan sterven bent? Ah, die Priester. Ah, ja. Dat is niet in de Bibel geschreven, aber zeiden. De mensen zeiden zo. De hoge priester van hij om allerheiligste nennen gaan. Dan zien het Schleider, die holen een paar Glockchen. Een paar klingers. Schleiertjes, ja. Om te wijzen dat hij de hoge priester is en te wijzen waar hij weet. En wanneer hij de allerheiligste nennen ging, dan had hij de Schleider aan. En dan zegt, dat is nog niet in de Bibel geschreven, dat wordt zo gezegd, dat ze den hohen priester een strang aan een feit aanbouwen, om dat den Routetraatje, wanneer hij op eenmaal gestorven wordt. Nog niet is geschreven dat irgendwer zo gestorven is, en ook niet dat de strang daar is. Dat is einfach zo een lerie geweest. Waarom? Geen andere als de hoge priester kon je een allerheiligste nennen. Maar, daar is nog wat. En daarin denk ik, die geschichte stemt niet. Is wanneer de hoge priester den dag, den Versöhnungsdag, Yom Kippur, en den allerheiligste nennen ging, dan wordt je de gardine opgehoven. Oder weggenomen. Dus hij kon je dan nennen gaan. Also de priesters, die kon je naar een heilige stad gaan. Kunnen niet door een allerheiligste, maar een heilige stad ja. Also dat is, dat is niet ganz de waarheid. Kannst du das noch einmal sagen, die Gardinen zwischen... Ja, dat is de gardine hier. Waar hebben we die? Hier. Hier, deze gardine, die wordt eenmaal een jaar opgeheven. Also das ist nicht, dass du bloß da ging. Nou, wordt opgeheven.
Aber bloß einer könnte nennen. Konnte eine Sache sein, die wollen und Eure über mich. Da kann sein, dann nachher sei was wie die für jeden. Ja, ja. Dat is zo. Nee, David zijn tijd, dan weer dit al alle, functioneert het al alle niet. Het weer alle scheef. En dan bracht David de Bundeskist naar Jeruzalem, met de verzuiningsdiensten. Bracht naar Jeruzalem. En ook een kleine zelt. En dat de aardje daar, of de Bundeskist dan nemen. En hij organisiert dan de ganze loopgezang en aanbetung, wat er dan weer. Ja, dat is alles beschreven. En daar weet geen gardien. Jeder kan einfach nennen. Waar God weet, also de Bundeskist, dat bedient God zijn Herrlichkeit, zijn Gemeinschaft en zijn troon. Zijn troon? Zijn troon. Dat bedient de Bundeskist. Van David in een klein zelt nennen deed. En jeder daarbij kon nennen. Dan braucht je niet de Jeder gardien. Priester oder jeder Nee, Person? jeder Mensch. Irgendwer. Irgendwer wat in Jeruzalem kwam, het zijn smakkenbeelden. Die waren dat nächstes jaar leren. Oder, ja, smakkenbeelden. Wo het zelt weer. En jeder man wat naar Jeruzalem komt, die kan God daar aanbeden. Daar werd geen gardien meer. En dan op eenmaal boeten ze een tempel. En daar de gardien verder gaan. Also, und David zijn tijd, dat we vielleicht 20, 30 jaar, weet geen gardien. Jederman kan bij. En dan op eenmaal weer alles verder door. En als Jezus, nu wil je van mij oordelen. Als Jezus dan starf, dan zegt de Bibel dat de gardien der reiht zich in twee, van boven naar onder. En dan zingen we immer en zeggen immer zo, nu is de weg naar Gottes Gemeinschaft oder Gottes Zijn Herrlichkeit. zijn Herrlichkeit vrij. Maar in David zijn tijd weer al vrij. Wat oder te wat wordt de gardien dan te reten? Wie te wijzen dat het ganze systeem falsch was. En nog wat, om te wijzen dat de Bundeskist niet door was. Die werd verschwongen. Jarenlang verder werd al verschwongen. Also de ganze, zo werd het krijgt hier, wie alles verstapt. De ganze priesters, die mogen oder deiden zo, als wanneer God door was. En God wil niet meer door. Is de Bundeskist wil niet meer door. En viele Geschichtsschrijvers, historiadores, Geschichtsschrijvers. van jene tijd zeiden dat werkelijk een tempel van Herodes, de tweede tempel, daar weer bloos een steen, de Bundeskist, die wil niet door. Also de ganze priestertum heeft het ganze volk immer ingenamen. De hand hing het lichtje vier. Ja, dat vind ik werkelijk. Also, dit is van de Meier van de weite wereld dan komt de Bildschirm. Wie zijn die niet mal da zum Staunen, nicht so? Aber dat is interessant. Ik heb al veel daarvan gelezen en geschreven. Ik heb een boek voor dich daarvan. Krijgt over David zijn zelt, tabernakel de David. En wo daar een nieuwe ordnung van priestertum ingesteld wordt. Wat een Hebreeënbrief oder wat van Hebreeënbrief geschreven wordt. En dat waar we dan wieder zijn. Van nu, maar nu blijven we hier met Jezus in Bundeszelt. Nog wat. Zij mij niet daar. Kan je verder komen? Yes. Dankeschön. Vielen Dank, Schön. Sehr gut. Wir zijn ons dan Mario half 8. Laat jullie vrienden alle aan. Mario wat het hier anders zijn, wat niet een schuld zijn. Mario heeft een grote feest. Ik weet niet, alle van jullie gradueren zich nog niet, maar ook al die wat nog niet doen, die zijn alle eingeladen, al jullie vrienden. Breng veel snack met. We hebben een grote feest maken. Wenn wir haben ewigshastig Schüler, wat veel Klassen mitgemacht haben. Und das ist das wir dort vieren. Wir wollen ein großes Fass anstellen. Also Mario half 8. Für die Schüler möchte ich sagen, dort in der Antesala, in meinen Office in Durham,
kan dan al klok 7 komen, dat je al rijnwerken kunnen aantrekken kunnen. En dat we dan rijden zijn voor half 8, wanneer we hier dan vast zijn. Zo, we zien ons morgen. Goedendag.